Luc Kempers uit S stelde een muziekboek samen voor mensen met dementie. De tijd vliegt, een boek vol mooie herinneringen. Omroep Dommeland Nieuwsflits. Luc, kan je vertellen hoe kwam je op het idee om een muziekboek te maken voor mensen met dementie? Nou, het idee is allemaal begonnen als een schoolproject in het schooljaar van 2020-2021. Waarbij we een product moesten bedenken dat we graag uit zouden willen brengen. Graag zouden willen produceren. We gingen een jaar aan de slag met het starten van een onderneming. En daarvoor hebben we dus gebrainstormd. Nou hadden een aantal klasgenoten van mij ervaring met dementie in hun familie. En zodoende zijn we gaan testen en bedenken wat voor producten we konden maken voor mensen met dementie. En zijn we bij het muziekboek uitgekomen. En toen het eenmaal zover was, toen het idee er was, toen kwam er een heleboel op jullie af. Wat is nou heel lastig geweest in dit traject? Voor het muziekboek specifiek hebben we heel veel uitdagingen gehad in het regelen van de muziekrechten. Waar we heel erg achteraan moesten bellen en mailen, omdat die wereld zo enorm groot is. En het samenstellen van de liedjes en plaatjes samen in de combinatie van wat het beste werkt, dat was een enorme uitdaging. En daarbij de financiële uitdaging om het allemaal financieel rond te krijgen voor de inkoop, de eerste inkoop, dat is natuurlijk ja, een enorm bedrag als je van niks komt. Hoe kwamen jullie aan het geld? Na een jaar schoolproject ongeveer hebben we meegedaan aan een competitie vanuit Stichting Jong Ondernemen, zo heet dat. Die werkt samen met Fontys Hogescholen. En toen kwamen we in de finale terecht van beste jonge onderneming van het jaar in Nederland. Die hebben we niet gewonnen, maar we hebben wel de publiekslievelingsprijs gewonnen daar. Waardoor dat we in alle afstammelingen van het AD en van het Parool een artikel kregen. Daar hebben we de oproep gedaan voor een investeerder. En in de zomer van 2021 hebben we deze gevonden. En die heeft ons helpen opstarten. Het hele traject heeft nogal wat tijd nodig gehad, denk ik. Dat kregen jullie niet in een jaar van elkaar. Nee, inderdaad. In combinatie met de uitdagingen die we hadden met het boek, zowel financieel gezien als met de muziekrechten gezien, hebben we er langer over gedaan dan een jaar om een muziekboek te kunnen produceren. Daarbij hadden we in het schooljaar de rechtsvorm van een jonge onderneming, waarbij dat je beperkt bent in wat je kunt en wat je mag. Maar dat is meer om de studenten te beperken en te beschermen voor wat er allemaal komen en kan gaan gebeuren. Dus toen hebben we in de zomer van 2021 doorstart gemaakt als VOF en zijn we naar de KVK geweest. En samen met de investeerder hebben we dus wel alles kunnen realiseren. Hoe ging dat toen jullie muziek uit gingen zoeken? Want het is echt niet jullie muziek. Nee, nou hebben we allemaal wel enigszins wat muziekkennis. Ik ben zelf ook muzikant, dus ik luister heel graag muziek. Maar inderdaad, het is wel muziek van voor mijn tijd. Dus we zijn vooral op basis van informatie die we hebben gehad van mensen die omgaan met mensen met dementie of wat er op internet te vinden is, zijn we gaan testen met een heel breed assortiment van liedjes. En zo zijn we gaan selecteren wat het beste werkt en wat het beste aanslaat bij de mensen met dementie. Hebben jullie getest in de verpleeghuizen? Ja, wij zijn in coronatijd. Dat was wel een uitdaging, omdat natuurlijk ook heel erg met gezondheidsmaatregelen en zo nog lastig was om langs te komen op locatie. Maar toch is het ons gelukt om te gaan testen in Eindhoven bij Archipel Zorggroep en in Utrecht bij Vecht en IJssel. Ik ben zo benieuwd hoe dat was. Ja, het was heel erg bijzonder. Het is heel mooi om de reactie van de mensen te zien wanneer dat de muziek aangaat. En de verhalen die ze vertellen wanneer dat ze de plaatjes zien van bijvoorbeeld kleine kinderen of hun dieren. Nou, de verhalen die ze dan beginnen te vertellen zijn echt geweldig. En hoe gaan jullie nu verder? Nou, de volgende stappen voor ons zijn nu om ons assortiment eigenlijk zo snel mogelijk uit te breiden. Zodat we buiten de keuze die in dit boek zit ook meerdere genres, een bredere doelgroep aan kunnen spreken. Om zo dus eigenlijk ons bedrijf te laten groeien, maar daarmee ook meer mensen met dementie te kunnen helpen. Want voor wie is het boek nu geschikt? Ja, voor nu is het boek geschikt voor de grootste generatie, voor mensen met dementie. Dus dan hebben we het een beetje over de leeftijdsklasse 65, 70 jaar. Die deze liedjes ongetwijfeld wel zullen herkennen of kennen. In ieder geval de melodie daarvan. En ik denk dat het boek voor iedereen
bruikbaar is. Zolang het eigenlijk maar samen met iemand wordt gedaan. Alleen is het misschien een klein beetje lastig voor de mensen met dementie. Maar het blijft nog steeds heel erg leuk om erin te kijken. Maar het is vooral een boek waarmee je samen aan de slag kunt om samen leuke gesprekken en momenten te beleven. Dan hoor ik een beetje dat het heel geschikt zou zijn voor familie. Ja, familie of verzorgende van mensen met dementie. We hebben het ook met een aantal kinderen van mensen met dementie getest. En die vinden het vooral heel erg leuk om een keer een ander verhaal of iets te kunnen triggeren. Waardoor dat het niet altijd in herhaling valt. Of dat ze het juist een keer over iets anders hebben. En het enthousiasme wat daarbij komt kijken is echt geweldig. Hebben jullie ergens een voorraadje liggen? Ja, van de 750 boeken die we toen hebben laten produceren, hebben we er ongeveer 100 in 3 maanden verkocht. Dus we hebben nog zo'n 650 op voorraad. Kan jij laten zien hoe het boek werkt? Ja, tuurlijk. Het boek heeft aan de achterkant een handige aan- en uitknop. Zodat het boek niet altijd aanstaat en de batterij dus ook niet leeglopen. Het boek komt altijd samen met een handleiding en een gespreksonderwerpenkaart. Zodat je gelijk met hiernaast met dementie aan de slag kunt. Om vragen te stellen over de plaats en de muziek in het boek. Het werkt eigenlijk heel makkelijk. Je slaat de bladzijde open. Je hebt de blaadjes waarbij het liedje dus op de kaart staat. Waarmee je dus gelijk de vragen kunt stellen. En je drukt gewoon op de knop. En het liedje begint te spelen. Oh, ik zie het helemaal voor me. Kan je mij iets vertellen over de missie van de onderneming? De missie van de onderneming is om mensen met dementie en hun naasten zoveel mogelijk momenten van geluk te kunnen bieden. Door middel van dit boek en het gesprek wat ze daarmee kunnen voeren. En waar kunnen mensen nog meer informatie vinden als ze belangstelling hebben voor dit boek? Nou, meer informatie over het boek en de onderneming is te vinden op www.enjoy-memories.nl.